Ja, op naar de hele finale. Ja, daar wacht je wel op. Hè? Dat is het leukste weekend in Heerenveen. Dus ja, dat ben de leukste wedstrijd om te spelen. Dus dan gaan we deze ik weer aan. Ja, en de hele finale is misschien wel de dreemde finale, want je treft België, hè? Ja, dat is toch altijd een wedstrijd op zich. Dat is de wedstrijd eigenlijk, we hebben van verwacht dat hij in de finale komt. En ja, dit hier is gewoon een verrassing geweest dat Duitsland van België wint. En ja, des te mooier is het wel dat we Shinsen spelen gelukkig. Maar het is nou een stapje eerder dan wat we normaal gewend binnen. Aan de ene kant is het jammer, aan de andere kant, ja, ze had zelf niet in. En nu komen ze in de hele finale in. Dus ja, dat wordt een leuke wedstrijd voor ons. Maar is nou dit toernooi, dit EK, de hele finale zwidder als de finale? Ja, als het van tevoren zo is, van wel ja. Maar als het dit hier is, ja, de Belgen gaan gewoon flat van Duitsland. En ja, dat is een eigen fout west. En ja, ik denk natuurlijk, van tevoren denk je België is een stuk beter dan Duitsland. Alleen je weet dat de Duitsers het altijd moeilijk maken. En dan sjost het wel dat het kan gebeuren. Maar van tevoren, ja, hier dit net verwachten. Nee. Nou, we zijn nou een schotje onderwijs met het EK in eigen land en zelfs in Friesland. Hoe is dat voor jou? Groeit er lekker in nou? Ja, ik zit lekker in het toernooi. De schoten gaan elke keer beter. En daarvoor hier ik voornamelijk in de assist en de rebound een belangrijke rol. En nu hier de scoren ik nog makkelijker. Dus allemaal ben ik tevreden met mijn rol. En hoe het team speelt nou. En ja, dat is gewoon leuk. Dus ik bedoel, ja, we worden elke keer wat beter. Dus, en dat zie ik aan het schot. En het is jammer, de Tsjechen en de Polen die verdedigen beide net echt te dicht op. We trooiden echte showacties. De eerste twee wedstrijden wat meer gaan. En dat zegt nou iets minder terug. Maar voor jou maakt dat ik een hele aparte ervaring werd. Want je bent de enige Fries in Oranje en toen speelde in Friesland en toen had het met bosken fans. Ja, natuurlijk dat jij dan bij de opkomst was. En dat is natuurlijk, daar krijgen we wel een keepervel van. Dus dat is heel leuk. Ik vind het een mooi toernooi tot nota en er is volle aandacht. En ja, dat is voor korfbal Nederland, korfbal Friesland is dat gewoon heel mooi. Nou, dadelijk even een protje handtekens en dan een dag rust en dan kanaal in de hele. Ja, daarna begint we nou lekker morgen even een rustige training hier. En wat shutten en wat los erin. En dan daarna mij beginnen het weekend. En dat begint vreed en dat weten we met z'n allen en dan maken we er steen. Want de Belgen die gaan vast met een leuk plantje komen. En dan maken wij een antwoord op haar, sowieso.